inderdaad een paar figuren geen glitters geven. Die zie je omhoog gaan zonder die glitters. Ja, absurd. Moet maar goed kijken, af en toe zie je van die straat die je eigenlijk niks ziet doen, totdat ze boven gaan. Dan ben je weer... Als je heel goed kijkt zie je ze, maar moet je erop letten. Ja, precies. Elk jaar weer een spektakel, hè? Elk jaar weer, hè?